Zee, het is wel een schoen. Dat is waar nog. Amai, kan ik mijn scheld pakken, hè? Doe ze laat. Nee. Hoe is het? Goed? Voilà, die zuster, hè. Oh nee, zal nog wel niet. Allee. Merci, we brengen nog, hè. Scheer gedaan, maar. Salutjes, hè. Groetjes, Thomas. En wat is dat? Een boer, kende jij dat niet? Wow, wanneer is dat kind dan niet? Oh, wat kon er eigenlijk niet doen? Ja, wat denkt u? Ja, ik heb nog zo gezegd, ja. Wat gedacht, hè? Dat aan het Allee, wat zijn we merken? Goed, hè? Oh, waar zo'n doelen? Ben je nacht om 12 uur? Wat een nacht op. Oh ja, Maarten. Ja, zeg Maarten, wel heb ik in het ogen nog schatten krabben? Dan moet dan nog hier een kerstboom binnen daar. Dat hebben we nou nog goed niet gedaan. Dat is dan weer wakker of wakker? Maar dat zal een eigen eerste keer zijn. En wat heeft dat krapje zo aan gekost? 15 euro. 15 euro. En wie heeft dat betaald? Ik, hè? Maar dat was het, hè. Ik heb er nog nooit niet gemoeid met huishouden. Of wat ik met geld niet doe, hè. Maar dat doe ik toch niet maar 15 euro voor een boer, maar nee. Ik heb er dat een heel jaar veel gespaard. Geen sport. Ja, met mijn beeldjes te verkopen op de Alcoormarkt. En dan komt de gaas zo naar de kerkboom. En dan koop ik een kerstboom voor. Zijn er nog vragen?